goed dat het allemaal weer prima voor elkaar is. En we laten dan dus weer restaurant 1 nachtje in het ziekenhuis. Waterbeuging, Diablo, nummer 83, Sirocco VDA. En ook voor Renate Beuving wordt hier uiteindelijk met Diablo alle 36 punten. De tijd is 54, 64 honderdste. Nou, heeft u meegekregen, er is 1 punt, er is 2 punten enzovoort. En dan komen we dus maximaal op 36 punten. Sascha Bak, de volgende.